Welkom bij een nieuwe aflevering van Savage Speed Nation. Vandaag werken we nog verder aan de S10. Vorige week konden jullie zien hoe dat we de LS erin gelegd hebben. Alles gefixt hebben, de platen erop. Deze week hangt hij er weer naast. Maar hebben we verder gedaan in de motorruimte. De beugeltjes voor de cilianblad op te zetten heeft hij deftig gedaan. Niet meer met die blokjes van vorige week. De vooras is volledig opgelast. Daar hebben we vorige week die stukken uitgeslepen. Die zijn er nu weer ingelast. En verder ga ik een keer uitleggen wat er nog gebeurd is en wat er dient te gebeuren. Wat er hier nog moet gebeuren van voren, dus is de firewall en de tunnel weer een beetje deftig maken. Want de vorige hadden gaten gemaakt voor aan de bouten van de versnellingsbak te kunnen. Dus, maar in principe is dat niet meer nodig, omdat we nu iets meer plaats in komen er eigenlijk aan. Dus dat gaan we weer proper zijn. Mooi dicht doen. Het plan is nog voor de stuurkolom een beetje te verzetten. Omdat hij nu eigenlijk schuin in de auto zit. Ja. Dus toen kunnen we dat hier een paar centimeter, wel, ik denk een centimeter of 5 opschuiven. En toen hebben we iets meer plaats voor de uitlaten. Ja. We eerst gekeken voor zo'n uitlaat, maar dat gaat niet lukken. Daar hebben we te weinig plaats voor. Dat te weinig plaats en we komen te ver naar voren. De radiator komt hier eigenlijk al, dus en nu gaan we gewoon kiezen voor die originele die hier liggen. Ja, dat is een kant. Ja, we gaan deze modifiëren, ondersteboven zetten. Ja. En toen die flens hier afdoen. En die flens aanpassen en het komt turbo daarop. Ja, dus dat wordt geregeld gedaan eigenlijk. We hebben er al redelijk wat filmpjes en dingetjes van gezien, dus dat is doenbaar. Ja, redelijk doenbaar. Dus, maar dat is nog het een en het ander veranderd, hè? Ja. De rest van de verandering zit aan de binnenkant. Dus van binnen hebben we de buizen hier uitgeslepen, maar daar zie je nog geen zitten. Ja. Omdat dat kruis eigenlijk in de weg zit voor er deftig te kunnen inzetten. Ja, en dit is een kurkje dat we erin gezet hebben. Omdat die stoelen heel wat minder plaats spannen, heel wat lager zijn. Ja, en dat we toch geen over hebben. Hè. Lekker vroeger kon die stoel maximaal eigenlijk hier staan. En nu gaat hij eigenlijk een heel stuk achter het kunnen. Ja. Dus dat gaat wel iets comfortabeler zijn. Heel dat stuk van onderen waar dat de zetel op stond, is verwakkerd. Omdat we het dan veel lager kunnen. Dus nu zit dat wel iets comfortabeler. Dus ja, ik ben nu bezig met die buis te maken voor hier. Dus die ligt hier op de haarbank. Dat gaat op de grond. Dus ik wil zeggen lekker. Deze komt eigenlijk op die manier. Zo moeten nog wat ingepakt zijn. Dus dat die buis eigenlijk heel tegen de, bekant tegen de achterwand. Maar de ruit gaat er wel nog in kunnen? De ruit kan er nog in, deze komt dat alweer op. Maar we gaan toch bekant 15 centimeter extra ruimte meer naar van achteren kunnen. Dus, dat is gebeurd. Dus nu zijn we eigenlijk bezig de rolkooi weer volledig compleet te krijgen. Ja, dus die schuine buizen komen er toch ook weer terug in. Maar dat gaat maar doen een keer dat de zetel op zijn plaats staat. En kijken of dat we ze gewoon recht gaan maken of dat we ze met een lichte knek gaan doen voor iets makkelijker erin en zo te kunnen. Yes. Dat zijn de steekkassen. Ja. Kun je daar wat meer over vertellen? Ja, dat is niet goed. Dat is niet goed. Ja. Je misschien zien op camera. Zit er een wrong in? Ze staan eigenlijk getorst. Ja, ik wil dat proberen een keer te filmen. Maar dat zijn steekkasten die eigen kort geweest zijn. Je kunt dat zien, dat is afgedraaid geweest en die splines in haar down geweest. Ja. En ja. Ja.
Dus En wat is de oplossing nu? voor deze gaan we nieuwe bestaan. Nieuwe op maat gemaakt. Misschien te vergroten naar sterker. Ja. In orde. Het center kan je hier zien. Maar het is ook al niet meer het originele center, zeg je? Nee, dat is eigenlijk het center van met een Mustang. Ja. Omdat ik wist dat er daar een Detroit lokker in zit. En wat is dat niet in die Detroit lokker? Spaarrijlet, maar niet met platen eigenlijk. Met mechanische tandwielen. Ja. Dus Maar daar kan je wel nog mee op de banen rijden. daar kun je nog meer op de baan rijden, ja. Ja, dat is een vaste spel. Ja, en de verhouding is beter. De verhouding die erin zat was 2,75. Die eigenlijk voor autostrade te doen is. Ja, veel te grote verhouding. Ja, en dat is een 4,1, dus dat gaat veel beter zijn voor die. Ja. En voor die Mustang heb ik dat toch niet nodig. Dat is voor op de baan en dat niet echt. Ja. Het grote voordeel dat we hebben met dat we die jassen gaan laten maken, gaan we ook de steek van de wielen kunnen aanpassen. Ja. En gaan we ook die wielen er kunnen opleggen en kunnen we dan kijken voor andere wielen voor de GTX. En wel iets kleinere banden, deze kunnen er niet in. Ja, Maar, prima. Dus weer heel wat werk gedaan. En het doet nog heel wat werk te gebeuren. En dat gaan we nu doen. Hè. ja. Dus de buis hier. Ja, als je iets hoger gaat zetten, gaan ze passen, maar deze moeten uit zo zacht zijn. Voor daarin te passen. Ja. Dus die buis gaat passen. Ja. Ik heb het weer laten zien. Die buis gaat passen. Ja, en toch gaan er in principe dus van wat dat er deze komt, schuine bussen nogal voor. Nee. En geen kruis. Nee. Kruis, dat is alleen voor hetgeen dat we gaan doen, is het niet verplicht. Dus ondertussen zet die zetel ook een beetje anders in. Leggen die erin. Proper, hè? Ja, hè? En omdat die zetel helemaal lager ligt, die namen gaan nog weg. Zit dat goed? Van dat raal was. Zit dat goed? Ja. En die namen worden blijkbaar aangelast. Met de houtlastpost. Ja, zo zat ik eigenlijk. Zo. Maar die stuurkolonne komt dan ook nog meer recht, hè? Een beetje recht, maar ja, aan het stuur zelf gaat dat niet zoveel veranderen. Nee. Wat zullen we toevieren? Stuurkardan aan het los doen. Ga ik even op de versteken Ik misschien? kan meer de stuurkolom aan het lossen. De bedoeling voor een nooit te versteken. Ja, wanneer ik kijk of ze een kerotal en Dat moet los doen zeker, of dat zeker ook niet lukt. Hè. ja, normaal moet hij eigenlijk, want het kan zijn dat hij vast zit. Normaal zit er dat ding nou, het was een veiligheidspennetje. Dat dat vast zit, maar als je een accident hebt, dat hij kan inskomen. Ja. Dus, Ondertussen is Tom hier van binnen. Gaspedaal laten losmaken. Kijk, het stuur ook los te maken. Van die met de kortste beentjes. dat voor Tommy dan. Voor Tommy in een blokje op de rempedaal gezet. Dus in Buffalo's niet meer aan doen. Ja, gewoon. Het was een beetje brikkenbrakker. Ja, het is wel een applausje moeten. Ja. Maar hij doet de stuurkolonne lasten? Ja. Nee, gewoon niet zo opvloeien. Wat ga je nu doen? Lekker los doen en kijk naar dan dat makkelijk kunnen inkorten.
Oep. Dat is het wel. Op die manier inkorten. Ja, man ziet, en dat zijn die dingetjes. Dat voor een accident dat. Toen maar in die plastic pennetjes aan kant al eens komen tot hier eigenlijk. Ah ja, oké. Ja. Zal ik het plan nu? Kijk voor die Platen eraf. flagels eraf te doen. Dat ook in principe die platen. Dus met het weer hangen en kijken of dan drukken naast van over. Kabeling hebben we toch niet nodig. Dus, Wat mag er ook allemaal van? Zullen we dat dan misschien? een contactslot. En dan met die stang hier. Van afleggen. Voilà. Dat had je gemaakt. Ja. Dus nu kunnen we die stuurstang een klein beetje opschuiven. Volgende keer leggen we de motor er weer in, even te kijken als het gaat passen. Ja. En dan zie je ons volgende week met een beetje geluk terug. Joe.